Ja, het heerst haalbaar is natuurlijk wel wereldkampioen bij de elite, omdat het natuurlijk een Olympische sport is. Maar ja, dat is wel een beetje het heerst haalbare natuurlijk. Leonie Bentveld wordt al jarenlang intensief begeleid door Marianne Gal. Maar in waar reizigen ze naar alle wedstrijden ta en ze wenjen zelfs met elkaar in één huis. In het Belgische Kasterlee. Ik heb een zoon en die is hier ik, maar het is wel mijn bonusdochter, ja. Ja, wie lopen al zo lang mijn man erop dat ja, we zijn samen wel in. Ik hoef maar rond te zien voor de wedstrijd en je weet wat er moet gebeuren. Ja, dus dat is natuurlijk heel fijn, dat kan ik mijn lezen schreeuwen. Uit het Friese Burgum, Leonie Bentveld. In 2018 reed Bentveld een jeugdwedstrijd in Marum. Gal zegt haar der rieden en wist voortendaliks, dit wordt erin. En toen zei ik dat blonde kopje vliegen en ze laai al vooraan. Ik kreeg nog piekenvelletjes, joh. En dat stond er maar terug en ik denk, ja, dit is het. In 2021 ging Bentveld op zandje leeftijd bij het sterke Pauwels Sausen Bingo Team rieden. Een jaar later tekenen ze daar haar eerste profcontract. Ik ben heel blij dat ik er nou mijn beroep van maak. Hè. Dus ja, ik ken niks te klein, het is volle trainen. Maar ja, ik ben wel heel blij dat dit mijn leven is. Wat ik haar opjouw aan training, dat doet ze en zelfs nog 4 minuten meer of een uur. Dit is een echte prof. Tijdens het NK in Hogeveen binnen er een soort Friese supporters die het haar aanmoedigen. Normaal de just daar vanuit de tv wel in België rijden. En dan zit ik op het puntje van de bank en dan leest helemaal mij. Je genieten we van. Bentveld is blij met de support vanuit Friesland, maar ze mist het heitelaan net. België viel voor haar onder wielers als thuis. Ja, dat is wel werk mijn eigen vrienden en mijn trainingsmaten en zo. Dus ja, ik mis eigenlijk net zo vol. En ik ga natuurlijk wel eens een heel lang naar je oude vrienden van Squal en zo. Maar ja, ik heb wel net iets in België.